Het is geen hele grote, maar toch een Zuid-Afrikaanse vlag. In geel. Oh, dit is leuk. In het Afrikaans. Denk ik dan. Of slecht gespeld. Opa en oma wonen hier. De familie Kamps. Ja, had ik gezien. Shalom. Ik huur Walgaat. Een bijzonder goede dag. Ja. U bent meneer Kamps. Klopt. Bas van der Zwaan. Ja. Oh, kijk. Oh, u kent het programma? Nee, nou, ik weet niet wat... ik herken L1 natuurlijk. Dus, Oké. Ja. En u heeft de deur opengemaakt, dus u heeft Ja. een positief gevoel bij L1. Oh ja, zeker. Ja? Ja, ik heb de app onlangs ook gedownload. Dus Is het wat? ja, het is gewoon interessant om te volgen. Oké. Ja. Als er klachten zijn, hoor ik ze ook graag, hè? Ja, prima. Kan Nee, het is gewoon de buurtinformatie die komt op die manier beter door. Hè. Ja. Op de landelijke media mis je dat natuurlijk allemaal. Ja. Maar Ja. u kent het programma Ongerweg niet. Nee. Zal ik het even uitleggen? Is dat op tv of zo? Ja. Of, Ja. En wij rijden altijd, dat doen we al 10 jaar, Ja. kriskras door de hele provincie. Als we ergens een trigger zien, Ja. dan, waarvan we denken van daar zou wel eens een verhaal aan vast kunnen zitten. Dan gaan we daarop af, gaan we Oké. met mensen in gesprek, nemen we 11 minuten op. Ja. Daar knippen wij niet meer in, omdat we graag oprechte televisie maken. Ja. En dat levert nog altijd geweldige verhalen op. En wij zagen natuurlijk de Zuid-Afrikaanse vlag. Ja, ik zat af te vragen, waar komt dat vandaan? Ja, Ja. en toen kwam ik hier om aan te bellen en Ja. toen zag ik, en dat vond ik zo schattig. Ja. Is dat in het Afrikaans? Dat is Afrikaans, ja. Klopt. Ja. Gekregen van Ja. de kleinkinderen? Nee, zelf meegenomen. Oh, zelf meegenomen? Ja. We hebben daar 2,5 jaar vrijwilligerswerk gedaan. Dus daar komt het vandaan. Ah, In een kinderthuis. en En dus ja, daar kom je natuurlijk bij het winkelen wel eens wat tegen. En dit zijn gewoon grappige dingen. En die tekst is gewoon grappig. maar Ja. voelt u zich een beetje opa en oma dan van de kinderen in het kindertehuis? Ook, ja. Ook? Ook, ja. We waren ook papa en mama voor vrijwilligers. Hè? Het was een kinderthuis met internationale vrijwilligers in die tijd. En dat betekent, die komen als jonge meiden uit Europa, of Verenigde Staten of Australië Aha. daar naartoe. En ja, die krijgen een cultuurschok van heb ik jou daar. En het is een gebied wat niet veilig is. Het is rond Johannesburg. Mhm. Maar je bent eigenlijk opgesloten. Je zit op de compound Ja. van het kinderthuis en je kunt daar niet af zelfstandig. Dus je bent altijd afhankelijk van vervoer. Dus dat is, voor die mensen, afgezien al van de cultuurschok, ook... Heel Ik beklemmend. kan niks, ja, ik ben belemmerd. Ja. En dan krijg je natuurlijk heimweegevoelens. Hè. Voor het eerst dat ze ver van huis zijn en dan langere tijd. Want de bedoeling is dan minimaal 3 maanden, maar liever meer dan 6. Hè. Dan kun je tenminste wat opbouwen. Ja. Dus dat is inderdaad de achtergrond. En dat betekent, ja, die meiden hebben het niet makkelijk. En die hebben ook lange diensten. Die draaien, het is 24 uur dienst draaien, dus ook nachtdiensten. Dus daar zitten ze er wel eens doorheen. Dan is het fijn als dat ouderen zijn die hun een beetje kunnen opvangen. Ja. En de kinderen, zijn dat weeskinderen? Zijn dat Verlaten kinderen. verlaten kinderen? Ja. Dus die zijn of door de politie gebracht, ergens gevonden, of die zijn in een winkelcentrum even aan iemand gegeven, moet even naar het toilet en ze komen niet meer terug. Dat gebeurt gewoon. Dat gebeurt, ja. Dus ja, dat Ouders die hun kind weggeven? Ja, door natuurlijk allerlei redenen, van misschien financieel. Wanhopig misschien? Wanhopig, ja. En er is natuurlijk ook qua cultuur, hè, mannen zijn niet allemaal even verantwoordelijk. Aha. Dat betekent dat die misbruiken vrouwen. En als er dan een zwangerschap uit voortkomt, dan hebben die meiden een probleem. Ja. Ja, dus dat is... En hoe is dat in Zuid-Afrika dan met abortus? Als je bijvoorbeeld
ongewenst zwanger Ja. wordt na Mhm. een verkrachting bijvoorbeeld. Ja. Hoe is dat daar? Weet ik niet zo precies hoor, hoe dat gaat, maar meestal is dat niet iets wat meteen bij hun opkomt. Oké. En dragen ze het kind wel uit. Maar ja, dat betekent dat ze daarna wel een probleem hebben. Want als de vader met de noorderzon vertrokken is, dan zitten ze er alleen Sta je voor. er alleen Ja. voor? En- Wanneer, beter gezegd, waarom besloot u om daar zelf 2,5 jaar te gaan wonen, om daar vrijwilligerswerk te doen? Nou, dat was de reden. Het was tegen de tijd dat ik met pensioen zou gaan. En dan ga je eens nadenken, wat gaan we doen? Ja, want dan kun je daar zeggen, ja, het Zwitserleven gevoel, lekker reizen en weet ik wat allemaal meer. En dat soort dingen. Ja, nou, dat lag ons niet zo. We gaan ons nog even proberen nuttig te maken. Ja. En wat daar ook een rol in speelt, is ons geloof. Hè? Dat we zeggen, ja goed, we hebben heel veel gekregen en dat mogen we ook delen met anderen. Ja, ook de liefde van God. En nou, dat kun je in zo'n situatie natuurlijk ook echt doen. Ja, met andere woorden, ja, die mensen die verlaten zijn, die hebben allemaal een trauma. Ja. Ja, hoe klein ze zijn. Ja. En ja, als je daar een beetje in kunt ondersteunen om dat trauma te helpen verlichten, dan is dat goed. Wat een mooie gedachte. Dus dat is eigenlijk de achtergrond. En als je dan kijkt van tevoren, dan zeg je 2,5 jaar, dat is natuurlijk een ontiegelijk lange periode. Dat overzie je helemaal niet. Nee. En je bedenkt, ja, we gaan daar vrijwilligerswerk doen. En wat betekent dat dan? Wat wordt de taakinhoud? En hebben we daar dan ook inderdaad dat je zegt, nou, oké, goed gevoel bij. Dat betekent ook echt iets voor het kindertehuis. En voor die vrijwilligers, dat moet allemaal maar blijken. En ook van, ja, is dat iets wat je 2,5 jaar kunt volhouden? Ja. En dat het ook zinvol blijft. Nou, dat is iets waar we in die 2,5 jaar wel in bevestigd zijn. Dat het was zeker zinvol en nuttig. En daar zat nog iets anders bij, want het is een kinderthuis is opgericht door een vrouw die had 5 eigen kinderen. Waarvan de oudste 2 ook in het kinderthuis meewerkten. En in de beginfase, dat was nog met veel HIV-klantjes en veel kinderen met een of andere handicap. En de bedoeling was dat ze na 3 jaar geadopteerd zouden worden. En dat lukte niet altijd. Omdat er dus een probleempje zat. En daar hadden mensen geen zin in. Toen heeft zij besloten, die adopteer ik dan zelf. Maar ja, daarmee haal je natuurlijk wel een ontiegelijke hoeveelheid werk op je nek. Ja. En ook financiële toestanden, maar ja, je moet ze wel onderhouden. Dus die vrouw had dus op het laatst 17 geadopteerde kinderen. Nou, dat is niet te behappen. Heel simpel. Dus dat gaat niet. Maar vanuit je hart doe je zoiets. Ja. Maar uiteindelijk moet je concluderen, ja, ik overeet mezelf. Dat trek ik niet. Ja. Je hart zegt iets, maar je wordt Ja. door je verstand uiteindelijk voorbij Ja, gelopen. ja, dat is het hele Ingehaald. probleem. Ja. Nou, wat is het toen in die tijd dat wij daar waren er een aantal kinderen in de puberleeftijd, Ja. 15, 16, 17. Ja. En dat waren dus groepen, 6, 7, van diezelfde leeftijd. Nee, pubers is een drama natuurlijk voor ouders. Laat staan als je er zoveel tegelijk hebt. Ja. Ja, nou, dus wat gebeurde er? Mijn vrouw die nam een aantal onder hun hoede waar zij een klik mee had. En de moeder nam een aantal anderen. En zo kon je het een beetje delen. Dus ja, dus dat was iets... naast de standaard dingen die je overdag deed... kon je ook in die begeleiding voor die kinderen wat betekenen. Daarvoor die vrijwilligers inderdaad. Dus ja, zo hebben we ons wel nuttig kunnen maken. En Dat moet ongelooflijk zwaar geweest zijn. het was ook niet makkelijk, nee. Want ja, wat er ook een rol bij speelt, de onveiligheid in het land. En die was in die tijd nog steeds hoor. Dat er worden mensen overvallen. Er is ook in die tijd dat wij daar zaten, zijn er 2 keer overvallen geweest. Ook op het kinderthuis. Dat je zegt van, ja, wat valt daar te halen? Eigenlijk niks. Het enige wat waarde heeft, dat zijn de eigendommen van die vrijwilligers. Die hebben een laptop en een telefoon. En voor de rest is er niks te halen. Ja, luiers en dat soort dingen. Die heeft een kinderthuis natuurlijk. En babyvoeding. En babyvoeding is ook duur. Dus ja, dat is iets wat je daar kunt halen. En toen zijn er ook eens een keer een aantal gekidnapt. Dus ja,
maakt het er wel nodige drama mee in zo'n omgeving. En daar wordt dan losgeld voor geëist of zo? Nou, uiteindelijk zijn ze dus zonder losgeld wel vrijgekomen. Omdat de politie natuurlijk meteen erachteraan ging. En maar ja, ze halen ook hele gekke dingen uit. Ze komen binnen met een ambulance die ze dus gekaapt hebben. Zo van ja, het is een noodgeval. En zo komen ze binnen. En dan kunnen ze hun slag slaan. Dus je verzint het niet, maar dat bedenken ze dus. En dat soort gekke dingen. En dan moet je eigenlijk... En dan moet degene bij de poort moet eigenlijk even checken, is er echt iets aan de hand? Want ik weet van, ik heb niks gehoord. Maar ja, wat overrompeld, dat zo'n ambulance binnenkomt en die laat hem toch binnen.